Hey! Waar is je? Moment! Dit ben de jongeren. Uit Tytsjerk? Kom je uit Tytsjerk? Uit Tytsjerk. Tytsjerk? En dan ben je gewoon aan voort. En waar is de Bob? Waar is de Bob? Is dat de Bob? Hast je een bus of een trekker? Ik ben een taxi. Trekker! Take een trekker! Maar het was het verloren, maar joh, die jongens hebben rond. Ik haal ze van mij op. Was er wat voor mij zien? Hij eerlijk als smal dronken. Is het zo? Ik doe het. De auto staat mooi, hè? Ik zie de auto weg. Nou jongens, ik wens je een hele noffelijke dag nog. Je hebt naast weer naar de Veenhoop. Naar de tenten. Nou, dat is wel lekker nou. Ik mag weer mijn, maar ja, ik kan net door mijn natuurlijk, hè? Maar dan kom ik nooit weg dus. Dat snap je toch wel?